hele dorp dat maar. Ja, heel zo tenminste. Er zijn net zo volle bruiders meer, no? Dan mag die oude mensen maar dat man. Dit is het naaicafé, want bij u stik door ongeveer 70 spelers mee. En iemand uit in de kleren. Ja, perfect. Het ben een prima team, Botje, of niet? Het moeilijkste werk weer. Ja, wat is Dat moeilijk, hè? Ja, wat is er moeilijk? Ah, nee, juist niet. Oh. Maar het publiek krijgt echt een cape om en een hoofddeksel op. Dus het wordt echt een beleving. Meer dan 100 capes, meer dan 100 mutsen. Daar ben je nog wel even aan. Ja, maar we binnen levend wandelen en we hebben wel even tijd. En het gaat heel voortvarend. Zie maar, dit wien gedien en nu is het een prachtige jurk. Ik vind het wel mooi om te zien. Ja. En hoe ze bruid zien en naaien. Vind ik wel grappig en mooi. Hoe je zulke dingen nooit ziet. Ik vind het wel leuk dat ik al je kleren pas en dan wist ik al gelijk welke jurk als aangist kwam. Ik ben te jong. Oh. En dan mag je net mij doen. Nee, maar het is 8 was, maar ik ben 6. Hij is wie net thuis, dus daar moest ik mee. In 2014 is de grijfsteen ontdutsen van Siebrand Roda. Hier in de kerken bij de restauratie. En ja, wij toch niet in het. Wie lijkt het? Het zijn grote stenen, er moet wat moois onderhouden wezen. Toen hebben we wat onderzoek gedaan en toen bleek het wel een mond wezen, maar een heel soort, ja, een heel soort beleefd eigenlijk. Een heel soort budget hier voor Friesland. Wie een edelman uit de middeleeuwen. En nu zijn we dus bezig met het organiseren van een ja, theaterstuk, steeds maar. Van spannend dat we hier al jaar makkelijk dwaande binnen, is het een hele goede zaak. Ja, hè? Ja. Je komt meestal bij elkaar dat je ooit nooit bij elkaar kon joggen. We hebben nog een bouwploeg, die is aan de gang met ongeveer 20 man. We hebben een cateringsploeg, die maakt nog los, maar dat ben ik wel een hele ploeg meestal. Nou, we hebben een bestuur die regelmatig zit te vergaderen. En natuurlijk een speler. Het is nou, toch wel een aardig heftige rol, ja? Ja? Ik bedoel, ja, je bent toch wel de hoofdpersoon in verschillende scènes. Ik speel in een liedband met Twan. En ik speel een band van Siebrand Roda. Ja, het is wat in Noord-Tiet. En ik kiet heren in stik. Maar ik speel hier al jarenlang toneel in het dorp, dus een beetje ervaring heb ik wel. Ja, compleet. Ja. Compleet. En dat toch mooie sokken. Hele mooie zakken, nou. Hele mooie zakken. Ja. Ja. Bruiden, trof vrouw Beukers. Nou, Ja. Jen Janto hier. En ze is nog altijd waan.